Iba-tricos. Now it's just party planning. Oh, let me just refresh it. Yes, dus ik voel ik wel zelf die boerderij. Voel ik wel op zelf erin. Zie je nou, tricos. Good morning. Welcome on the 31st. The bar is open. The bar is open. It's 5 o'clock, 5 to 6. Ah, daar interview je niet kapen en je waterfront. Maar dat is birthday blessings, man. Dat is birthday blessings. Dus man, ik dank je ze. Een lieflijke dag. Een lieflijke prachtige dag. Ik keer dat die jaren mij nog een jaar bij mijn liefde bijgevoegd. Ik draai net om het beste te maken van. Ja, ik wil weer een review bij je. Ik was op pad Dubai toen, hè? Ja, even goed.